En dat betekent ook dat je meerijden en vragen stellen kunnen. Bij gelijks over verkeersboetes. Ja, wie hoe is net te hazen, maar het is automatisch wel eens het druk is, dus even een beetje de gas neerrechten. Ja, en dus als er zeg maar dan een klant afleveren haast, dan zit er in dit scherm al eigenlijk die volgende rit al. Ja, meestal wel. Er valt wel wat te leren. Vaak wordt het onderschat, de taxichauffeur, want ze denken alleen dat leuk, lekker autorijden, maar het is natuurlijk wel heel wat meer dan autorijden. Een passagier liekt het wel wat. Ik ga altijd werken in de tandheelkunde, dus ik ben altijd bezig geweest met meesting, jonge meesting, ben, oudere meesting, alles. En ik ben een mensenmens en ik ben op zoek naar een uitdaging eigenlijk. En ik dacht, nou, hier moet ik eigenlijk maar eens even share. Dit is iets voor mij is. Het verlet, dat is er ook. Op dit moment zijn er best wel wat vacatures te vinden inderdaad, door heel Friesland heen. En het is voor bedrijven ook steeds lastiger toch wel om aan personeel te komen. Het is ook precies de reden dat Kijlstra vandaag ook haar deur heeft geopend. Om nieuwe mensen ook te interesseren voor het taxivak. En dat dogge je toch werkziekenen te informeren. Ik heb vanmorgen ook verteld aan de mensen dat wij verschillende soorten vervoer doen. En dat het niet alleen maar reizen is. Nee, je bent maatschappelijk moet je ook heel goed bezig zijn om de mensen op de juiste manier te begeleiden. En dat is ook een taak van ons.